Dat man is. Alles goed? Ja, prima. Ja, ja. Bier drinken. Ja, daar kom ik voor. Geen mij maar een... biertje? Nee. Suikje? Nee. Citroentje? Nee. Borreltje? Ja, geen mij maar een borreltje, ja. Borreltje per keizer. Ja. Zo, hoe is het met je? Nou, ik mag niet klagen. Ja. Ik was nog even bij het... Klager? Nee. Kapper? Nee. Kruidenier? Nee. Dokter? Ja, ik was even bij de dokter. Dokter. Ja, dank je. Ja. Ja, ik had een beetje last van... Borst? Nee. Nee. Prostaat? Van de vrouw. Ah, de last van de vrouw. Ja, ik had last van mijn vrouw. Ze wordt zeurderig. Ze wordt erg zeurderig. Ze zegt, je bent... Lastig? Nee. Nee. Lichterig? Nee. Je bent niet lekker, zegt ze. Ah. Ja. Ja. Ze zegt, je moet eens naar de dokter. Maar dan ben ik bij de dokter geweest. Maar er was niks aan de hand. Helemaal niks aan de hand. Ik moest mijn broek laten zakken. Oh ja? Ja, en toen keek hij naar mijn... Ga door, ga door. Maar ik was, er was niks aan de hand. Uh-huh. Ik, hij zegt, je bent in tegendeel, je bent heel ge... Gespannen? Nee. Groot geslapen? Nee. Gekrompen? Nee, gezond. Ah, gezond. Ja, je bent heel gezond voor een man van... 90. Mijn leeftijd. Ja. Ja, ik was er toch wel blij dat ik dat hoorde, ja, weet je wel. Ja, ja, ja. Ik ben altijd blij als het in orde is. Mm. Want ik ging er naartoe met... Met de bus? Nee, met weinig verwachtingen. Maar weinig verwachtingen? Ja, ben jij er nog wel... Je komt er toch ook? Ben jij er nog eens geweest? Ben er een tijd niet meer geweest? Nou, het is veranderd, hoor. Oh ja? Ja, tegenwoordig heeft hij zo'n mooie grote... Rolls Royce? Nee. Voortuin? Nee. Receptionist? Receptionist, ja. Mooi. Oh, nou, die heeft het allemaal... Van boven? Nee. Van onderen? Nee. Heeft ze het overal? Nee. Ze heeft het mooi voor elkaar. Ah, mooi voor elkaar. Ja hoor, ze heeft het heel mooi voor elkaar. Ja. Het was dan toch altijd vroeger zo'n bende. Nou, ja. Ja, je moest er altijd wachten, maar nou niet meer hoor. Ik stond werkelijk, stond in... Hemd? Nee. Op de top? Nee. Paf. Ah, je stond paf? Ja, ik stond werkelijk paf voor. Ja, want hij heeft het ook helemaal... gelijk geschakeld. Dat zijn allemaal kleedhokjes. Dus de mannen moeten naar die kant, die moeten hun overhemd uittrekken. En de vrouwen die trekken hun jurk uit en ja. Die gaan dan in de... In de onderjurk? Nee. Panties? Nee. In de rij. Ah, in de rij? Ja, die gaan in de rij, ja. Weet je wie er ook nog in die rij bij die vrouwen stond? Nee. Die kleine, die Julia. Julia? Ja, Julia. De moeder en twee van die grote tanden. Nee. Tuinraam. Nee, van die Duitse herders. Ah, Duitse herders. Ja, lastige beesten. Ja. Ja. Als ze zich vervelen, dan scheuren ze altijd een stuk uit hun been. Uit de zitbank. Ah, uit de zitbank. Ja, uit de zitbank, ja. Ja hoor. Ja. Ja. Julia, wat deed hij dan? Nou, Julia, die was in een sloot gereden met de broemert, met de verloofde. Met die lange, dunne jongen, die magere, bleke, die deesliert. Ja. En dan was ze mee in een sloot terechtgekomen. En nou was ze... Zwanger? Nee. Zwaarlijvig? Nee. Zielig? Ziektewet. Ah, de ziektewet. Ze was in de ziektewet, ja. Ja, dat doet ze nou in de ziektewet. Ja, die dokter zit echt ongeluk aan. Geluk. Voor hetzelfde geld had je een infarct? Een inlander? Ingeklapte mond? Nee, een infectie. Ah, een infectie had ze daar gehad, ja. Nou, we hebben weer even lekker bijgebracht. Ja. De volgende keer neem je het even bij, hè? Ja, dat is goed, hè? Ik ga weer naar moeder en vrouw. Ja, hoor. Ik denk dat ik moeder de vrouw eens ga verrassen met... Bosje bloemen? Snel kopen? Nee. Goeie beurt? Dat is een goed idee, dat kan ik wel zo doen.